dat niet. Dit is de verkeerde jurk. De verkeerde jurk? Ik zou vandaag mijn andere jurk aandoen. Huh? Je hebt toch elke dag dezelfde jurk aan? Natuurlijk niet, Emma. Ik doe vaak een schone jurk aan. En dit is niet de jurk die ik vandaag aan zou doen. Deze moet in de was. Maar deze jurk heb je toch altijd aan? Niet waar hoor, maar dan draag ik deze vieze jurk wel. Wat doe jij vandaag aan? Ik wil deze aan. Vind jij hem mooi? Oh, Emma, hij is prachtig. Ik ben dol op geel. En ook op lekkere gele worteltjes. Dit is een speciale jurk voor Ischa's verjaardag. Oh, doe hem snel aan. Die zal je echt prachtig staan. Oké. Doe hem al aan. Schiet op dan. Misschien wil Esther hem proberen te maken? Ja, ik kan het in ieder geval proberen, toch? Een beetje creatief zijn. Wanneer is het feestje? Om 4:00. Huh? Oh, nou, dan zal ik maar beginnen. Oké, zullen wij Esther dan even haar ding laten doen? Mam, mag ik met Passa gaan spelen? Naar het feestje. Ik kan toch niet in deze vieze jurk gaan? Misschien wel een glitterjurk. Of een mooie lange jurk. Oh, en dan met een prachtige boa-sjaal. Ik wil ook smaragdgroene knopen. En een hoed met pauwenveren. Ja! Oh, maar als Esther geen veren heeft, dan zijn de knopen ook al voldoende. Emma, kom eens even kijken. En? Maar dat is geen geel. Nee, maar ik had geen gele stof meer, dus ik moest wel een andere kleur kiezen. Ik vind het niet zo mooi. Nee.
je verdrietig omdat het niet is wat je had gehoopt? Ik ben verdrietig omdat mevrouw Konijn niet mee kan. Hoe komt dat? Ze heeft geen jurk voor het feestje. Ze kan deze mooie roze jurk toch aandoen? Ja, maar ze wil zich extra mooi aankleden. Weet je wat? Ik heb een idee. Wat nou als we iets heel erg moois voor mevrouw Konijn gaan zoeken? Dan maak ik daarna wel een nieuwe jurk voor je. Zullen we dat doen? Dan gaan we op zoek naar nieuwe stof. Ik heb een idee! Oké. Dat is cool, hè, Belpje?
En deze is voor jou. Wauw! Ik doe hem bij je op. Dat je altijd eerst even aan mama komt vragen of het mag, oké? Okay? Ja, mama. Ja, mama. Ja. Tijd om te gaan slapen, dus doe je ogen dicht. Kijk, de zon is onder, alleen de maan geeft licht. Ga maar lekker dromen van deze mooie dag. Dan word je morgen zeker. Kasper en Welpje wel een kledingwinkel met je beginnen. Dat klinkt wel als een leuk idee. Gelukkig heeft je moeder heel veel kleren in haar kast die ze niet meer aandoet. Zullen we morgen gaan kijken? Slaap lekker. Oh, slaap lekker, Emma. Oh.